Na ja, dann erst wieder mal der Tiet. Wird Video zu mir an mich hungert. Es von den sehr, sehr schönen Tag. Ein Tag über dunkel gewesen, das soll das Regen oder das Haft nicht. Wobei immer haben, nu wel we wat merken dat naast zich taco salad. We worden een kam merken met een meeltertjes. En dan worden we vleesbrood en dan nu dat we een frischen gordon hebben. Met alle drinks erbij, bakkeljanen en zo wieder. Waar we wat van dort nemen. En we gaan, ik laat wat zeer schijn smaken. Er zijn vele soorten taco salad. Ik weet mijn vriend, die is nu krijg in Mexico. Der schickt mir ein Bild und ich gesagt hat, der hat sich nur abdaschen durch die Pizzeria La Sierra und die haben so eine Tortillas-Kam mit einem Salad, mit Fleisch dabei und Greens. Sagt man, sehr schön schmecken. So. Wir sind nu nicht in Mexiko, so da wollen wir uns das hier merken. Und ich glaube, das wird schön schmecken, weil wir nicht da in Mexiko fahren. Immer haben. Noch ein Ding, ich das vergessen da. Nächsten Monat, September den 17. in Rijnland, Manitoba. 2:30 namiddag, door bij de Community Center. Daar waar we dat 60-jarige jubileums vieren. Dat is 60 jaar terug. Als die leraars wat ik gehad heb en vele andere. De MCC, de Mennonite Conference Committee, zijn we naar Mexico gekomen, hebben door de school aangevangen en Tjuiken aangevangen en vele soorten anderen. En 60 jaar terug is dat al aangevangen. En vele mensen zijn door daar zeer, zeer gezegend worden. En ik ben een van die en ik kan God niks zeer nieuw danken dat die zijn doorheen gekomen. So, den 17. September, 2:30 namiddag, bij Community Center in Rijnland, Manitoba. Daar willen we een zeer schijnend vast vieren. En die leraars en mensen wat er zijn, hebben dan met geschaft. Wat van die worden nog zijn. Eentje zijn al afgereisd, die zijn al am Himmel. We gaan, ik wil de aanloodingskaart hier op een video aanchecken. En ik ga het nu lezen en die zijn hartelijk welkom. En breng je vast bij mij. En dan willen we door spazieren en door van reden en dat vast vieren van 60 jaar terug, als die doen mal afvangen. En God zegt nog eenmaal Mexico doordat dat die zijn doorheen komen. So, dankzij. Okay, das ganz erste, was wir wollen tun, ist, wir wollen das fleischige Brot, wir dann hier ein klein bisschen Schmutz nehmen, das ist Olivenöl. Und dann da wir da Rindfleisch nehmen, gemoldenes Rindfleisch, Ground Beef. Wow, das broten. Und ich will Ihnen wiesen, ein paar Minuten later, aber das ist ein Messbrot, was wir wollen für Spitz gebrochen. Und weißt ihr was, alles, was ich hier von der mag, war, dat nennt sich Taco Seasoning, ik wil je dat mal wiesen. Kijk zo, ik wil dat mal proeven, te concentreren door. Dat is alles wat ik wil brokken. En als je dat niet hebt, dan die Salz en Peper, we worden hier zoveel maken. Dan heb je ook een beetje smaken. En er staat Salz. En dat is alles wat we er van jou maken worden. En als je zo'n stittig hebt, dan brok je zo'n spitje skiewel. En weet je wat, je kan Hühnerfleisch brokken. Schweinfleisch wordt immer Fleisch gewählt. Und so ich sage, bei einem bisschen schmecken, wenn ein bisschen mehr fehlt, dann ein bisschen mehr machen. Kijk zo. Iets wat ik nog wil doen is hier een kleine beetje peper maken, met grobe peper. Ja, eenmaal amareren en naar de stok gaan. Okay, nu haben wir unsere Pfanne hier heute, da wir hier von euch ja ein Etlöffel Öl nehmen. Wir haben hier Olivenöl. Und dann da wir eine Tortillas hinein, eine Mehltortillas. Und dann wollen wir hier von beiden Seiten ein klein bisschen durchbroten. Dass ihr sehen könnt, das fängt der Fuß von abzublasen. Und das kriegt, was wir wollen. Gut, check mal. Ho, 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 ho. Gut, das geht nicht sehr lang. Und dann, von dort,
Wel we die aan de kam nemen, nu kijk hem al. Oh, was zij er fan. Krak ze staat. Du, kijk hem al. En hier hebben we de kam met een ploot. Waar we die hier zo stitsen nemen. En dan waar we die krak ze staat, dat een beetje een kam geeft. Je kan dan zo'n kam gebruiken wel. Ja. Krak zo. En dan willen we die en een bak nemen 324, 350 graden Fahrenheit. Van een stuk 9 bij 10 minuten die bakken. En dan de stuur uit en dan willen we die opvellen. En dan willen we wat ze naam een taco salad maken. Oké, nu willen we checken wordt onze check hem op. Zo ja, schijn. Ja. Nu willen we die opvellen. Oké, dan willen we van recht maken van taco salad. Hier hebben we meer bakjaan, aromat bakjaan. Hier hebben we een citroen waar we erin draken. Dat is je zijntje. Zeer schijn. En hier hebben we een halve nate sippeltwee sneden door dat erin. En hier hebben we cilantro vrij voor een fijner wasje erin. En dan dit naast zich pico de gallo. En hier hebben we bell peppers en chili marron. Zo'n kleine peperzout wat we niet branden voor dit erin. Hier hebben we een paar jalapenos, een beetje heite. Door vielleicht een der twee zijn nate jalapenos nemen. Wow, krak ze staat. Dit alleen als je een multi doet met en dan willen we hier een beetje zout nemen. En degraderen. En dan bij een beetje smaken. Dat beste is waar dan een paar stunden voor de multi erin jagen dit en dan een beetje laten zetten. Ja, dan staat erin. En dan hier hebben we 2 avocados. Waar we door een halve citroen nemen, vrij veel. Dit naam zich guacamole. En hier waar we dan een paar jalapenos nemen, een beetje. En door waar een beetje cilantro maken. En wie worden dan een klein beetje simpel maken. Eentje doen niet. En dat is zeer fijn degraderen. En die citroen er nur fijn uitdragen. Da speelt sich immer so einer kann meist nicht genug Zitronen nehmen. So, krak ze staat. En dan wollen we een beetje zout even. Een beetje smaken, wanneer het meer fehlt, je meer, maar niet te veel voedsel op eenmaal. Dan, wanneer het te zoutig is, dan wat doe je dan mee? En wanneer het niet zoutig genoeg is, ga je immer nu zout. Zo door. Dit is de guacamole. Er staat erin. Hier hebben we kaas. En nu wordt het even eruit maken. Woehoe! Mijn honger al. Oké, daar werden we ons mal een schijne multi maken. Hier hebben we onze kam, gemerkt van de tortillas. Eerste wat we worden doen is dat hier een beetje zo uitvliegen met salat, lettuce. En daar werden we door Fleisch nemen, wat we eerst gebroed hadden, dus ik u dat weet. Graag zo. En dan hier hebben we nog een beetje korn. Wat je in een taco salad krijgt, zo merken dat je dat leggen. Wat immer je geloof schön smaakt, dat kan je doen nemen. En hier hebben we nog wat we namen zwarte schobelen, black beans. Daar doen we nog een beetje zwarte schobelen nemen. En hier hebben we dan wat we namen guacamole. Dat door je ziet ook nog dat ze stot smaak nemen. En hier hebben we dan wat we namen pico de gallo. Dat we dat ook nog een beetje zo je ziet ze stot nemen. Graag zo. Ja, graag zo. En dan wat we dan doen, we hebben hier nog cheese. We worden hier nog een beetje marble cheese even. Ja, graag zo. Hier hebben we wat we namen onion greens oder Seppeljuk. Dat we dat nog een beetje even. Ja, kijk dan maar dat.
Und ich glaube, wir haben alles, was ich mir hier hat festgestellt. Und hier haben wir noch was von einer Sour Cream oder Crema Agria. Waar dat er nog een beetje op een spet snapt, wie ik ligt dat. En wanneer je dat niet ligt, dan krijg je andere. Dan je andere salad dressing. En hier hebben we nog wat even gebleven, het cilantro, wat je wel, dat je dat er nog even, ik leg dat alle weer even. Ja. En dan, we gaan nog de citroen, wat je wel, krijg je nog een beetje citroen even. Maar we gaan, ik leef, we zijn nu uit, Tamunga eten. Ik wil hier een klein beetje meer guacamole even, en weet je wat, ik kan nog een ding vergeten. Ik wil dat kunnen holen en dan word je dat wezen. Oké, wat ik je vergeten had, hier hebben we wat van Doritos, Nachos, beetje Itchaken, corn, chips, door een beetje even. Ja, krijg ze start. Die beetje fijn draaien door. Nu is die schief ruim. Nu willen we eten. Ik weet dat het met een beetje was, maar wil je dat nog maar merken? Ik weet dat wat je dat weet zijn. Ik wil je dat nog van dichtbij wijzen. Kijk dan maar. Oh yes, nu willen we eten. Wow, oké, daar willen we eten. Woehoe, dat naam we Mexicanische Taco Salad. En eerstlich wil ik maar zeggen, zeer dankzij voor $1 en God dankbaar voor dat ik nog leef. En de gezondheid, we zijn gezond. Du zei als iemand met troubles, maar als je kijkt nou, de troubles van andere mensen gaan, dan hebben we dort eens nog geen troubles. En ik wil bloß sagen, we hebben niet vergeten voor zo'n mensen te beten, wat door echt een zware tijd gaan. En immer gaan. Ik ben God dankbaar voor $1 en ik ben God dankbaar dat ik dat verder ga nog mal video's te maken. En mir het schijn. En ik heb mensen over dem uitvoer vielleicht kunnen uithalten, maar dan beetje wat wezen. En dus zijn dankbaar voor. En immer gaan, nu willen we eten. Nu willen we mal sagen, wo das heute Sauce schmeckt. Oh. So. Ik glaube, we moeten zweimal een beetje ether non sprayen. Een beetje prem. Ha! Wow! Sehr schön. Immer gaan, ik hoop die proeven. Zo'n taco salsa te merken. Wanneer ik beter wist, dan wil ik zeggen dat we in een restaurant. Wow. Ik heb je meer naar ook, mag ik dat zeden en red we lood aan.